Ja, lief vastelavondsvriend. Er staat dan de Raad van Elf, de opperbok, de erevoorzitter. Of hebben we nog niks? Hé, wat is er achterloos? Die zwijlampen. Die zwijlampen. We gaan toch niet verboeren, hè? Opperbok. Is toch afgesproken, opperbok? We zullen toch pas 9 januari starten met de werkzaamheden in het centrum en in de Lieve de Maasstraat. Maar niet wat donker. Dat kan toch niet? En dan kunnen we nog niet over de richtige brug, want er is een nieuw brug gemaakt voor Zuidsmarcheerders, maar daar komen ze niet overheen. Oh jee. Dat klopt niet. Want de vermomming van het centrum zou pas 9 januari starten. Maar ja, de wist wie de gemeente heeft het af en toe wel eens gaan anders. En die beginnen vandaag al, zo te zien. Als ik zo bekijk, heeft het inderdaad niks met verboeren te maken. Kijk eens naar die schoenetjes. Het heeft met de nieuwe prins en de nieuwe minister te maken. Maar hier heb je het met de vastelavond te maken. Opperbok, zullen ze maar eens de buurt ophouden? Want kijk maar eens naar de schoenetjes. Dat zijn geen werklui. De verboering doen we maandag weer. We gaan nu de buurt op om eens te gaan kijken wat er allemaal onder zit. Want wie ik al zag, het is beslist geen verboering. Kom maar mee naar boven. Buurtemaatschap. Jongens, bedankt. Hou je zo even vast, jongen. Zeg maar. Doe eens even alles met heel veel, jongen. Ja. Opgeborg. Maar je dit verzoeken. Ja jongens, ik overal en doe het. Ik heb niet meer gezien met meer tevreden. Heb ik niet nog niet gezien. Niet ongezien alleen nog niet gezien. Daarom zeg ik als een stuk gespeeld. Stop, Prins! Je bent de eerste! Maar je moet het niet alleen hoor. We hebben een linker en rechter en dan is hij de stad verricht. Voor u allemaal, geen onbekenden. Jeroen, leg ik ons abonnee weer om. Stop, Prins, de route Ik heb mijn ogen niet voor niks gekregen. Die gebruik voor stukken soebistien. Maar bij kijken is het altijd niet gebleven. Het zal wel zo blijven, geluk is niet met mij. Ik kijk dich niet, als spring ik hoog, als spring ik gelieg. Daarom zing ik voor zo'n lekker stuk mistien. Hey, hallo lekker stuk. Hoe heb ik dich nu toch hier gezien? Net weet niet meer hoe het mag, maar zeker waar het heel vaak. Ik weet het niet meer. Hey, hallo lekker stuk. Hoe heb ik dich nu toch hier gezien? Ik verordeneer en proclameer ten 11e dat mijn minister in mijn regeringsjaar zal zijn, dat is Amerika. Die zowel mijn linker als mijn rechterhand zal zijn, omdat ik zelf 2 linkerhand heb. Dat het dit jaar voor de burgemeester en Opperbok extra pietjes zal zijn. Toen zit er al gar niets te zeggen en we moeten met de vastelavond ook nog dat pietje gezag wat het overblijft overdragen aan zijn zoon. Tot slot verordeneren we dat de vastelavond 2012 in Groot Valkenberg aan de Geul gevierd zal worden onder het motto Albisse dokter, Albisse boer, vier vastelavond tot de laatste roer. Gegeven in de Grote Straat in Valkenberg op zaterdag 7 januari 2012. Prins Jeroen I en zijn minister Dennis. Nou,
Ik vind het geweldig dat ik dan dit jaar nog een betaling krijg. Maar dit is de schoonste die ooit te Valkenberg gefabriceerd is geworden en niet op de borst wordt gehangen. Want het is even mijn vrouw het ding wat ik het allerliefste heb in Valkenberg. De kloes op de Schaarsberg. Ja, dat klopt. Bernd de Ville, salut. Is het fantastisch dat dit heeft bestaat en dat er nou ook nergens anders meer aan draait. En vreemde denken, waar is tot toch aan de hand? De gekken wassen lopen in het Limmersland. Het geit bij ons al jeuken als het woord al klinkt. Wij zien de vaste loven als een groot geschenk. En gij zult het beleven, maak er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band.